Kijkers 1 voor 12, voorzitter Vismala ging op vrijdag 13 oktober naar Esther Stichting op bezoek bij twee bewoners, Faisal en Fasil, waar wij de zorg over hebben. We brachten hen eten, drank en ook enkele verzorgingsmiddelen. Nou, bij die gelegenheid hebben wij ook hulpmiddelen voor de medische zorg en broodbeleg meegenomen voor het tehuis. En wij spraken mevrouw Patricia Brandon, dat is de verantwoordelijke van deze instelling. Bij dat gesprek werd duidelijk dat het tehuis zit met allerlei problemen. Het tehuis heeft een chronisch tekort aan financiële middelen en ook aan verbruiksartikelen. De telefoonrekening heeft het verschuldigd bedrag van 100.000 SRD al gepasseerd. Een deel van het verplegend personeel komt niet opdagen en de wacht functioneert niet. Het administratief personeel moet de helpende hand bieden in de keuken om dagelijks te koken voor de bewoners. De nood van deze instelling moet verlicht worden. Wij brengen u daarom het volgende hierover. Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of days, my trust is in you. I am that I am, God, my trust is in you. Leader of the valley, my trust is in you. Hey, I put a money. Vrijdag 13 oktober, we zijn wederom te huizen Esther Stichting, waar wij een aantal spullen hebben gedoneerd. We gaan nu naar mevrouw Brandon en dan kunt u ook getuige van zijn waar het gesprek over zal gaan. Komt u met ons mee. My trust is in you. Oh, yege, yege, baba, yo. My trust is in you. Ons werk naar Huizen Esther Stichting zal u zeker niet onbekend zijn. U weet, we zijn al ettelijke jaren bezig met Huizen Esther Stichting. Het voorzien van brood, levensmiddelen, het zij pampers, het zij tools die wij gedoneerd krijgen, doneren wij weer over aan Huizen Esther Stichting. We hebben van verschillende mensen, donateurs, spullen gehad, zoals rollators, poolstoel, als ik het goed heb genoemd, en ook andere zaken die wij hier hebben overgebracht naar Huizen Esther Stichting. We hebben speciale pampers gebracht en dat hebben wij gedoneerd, gebracht voor mijn vriend Fasil. Mevrouw Brandon, goedemorgen, we zijn weer bij u. Laat me het zo zeggen, we zijn elke dag hier, maar niet in beeld. Maar elke dag voorzien wij Esther Stichting van 200 broden. Dat is niet je makkie, hè? Nee. Maar we doen het met alle lobby door tussenkomst van verschillende donateurs. Nou, vandaag hebben wij eerst een bezoek gebracht aan onze vrienden. En dat zijn Faisal en Fasil. We hebben ze lekker laten eten, een heerlijke nasi. En daarnaast hebben we hun pampers ook voor ze gebracht. Een hele doos met pampers kregen ze van ons. Althans, Fasil. U weet nou, we zijn hun zus is een vaste donateur van 1 voor 12 samen met man. Dat is Fausha en Theo. Zij zijn de vaste donateurs van 1 voor 12. Bij het brengen van deze twee heren moeten we ook de voorgeleiden danken, mevrouw Sommo en ook andere mensen die eraan toe hebben gewerkt. U weet, we hebben heel een renovatie moeten plegen voordat deze heren naar hier moesten komen. Heel veel werk dat wij hebben moeten doen. Nou, ik zeg dank aan de vorige leiding die daartoe heeft gewerkt en medewerking heeft verleend. Nou, deze heren maken het goed. Mag ik meedelen aan de familie Abdullah in Nederland. Ze maken het goed. Even 12 heeft de zorg op zich genomen om de begeleiding vooral in acht te nemen voor
deze twee heren en het gaat ze goed. Dit mag ik meedelen aan Fausje en Theo. Zij zijn ook donateurs van 1 voor 12. Als we wat nodig hebben, staan ze altijd klaar ons bij te staan. En mevrouw Brandon, u weet, we hebben een rol kaas gedoneerd gekregen van mevrouw Peggy. En dat hebben wij gemeten het in 3 fasen te doen. We hebben fase 1 al gebracht. En vandaag hebben we fase 2 gebracht. En er zijn 200 plakjes kaas. Zo zien ze eruit. En dit is 201, dat ik eet wel 1. Dus dan ziet u dat 2 plakjes op een brood gaan. Dan eten de cliënten vandaag of morgen kaas. En dan doen we weer, vandaag is vrij donderdag. Hè? Dan doen we weer maandag. Weer een laatste exemplaar. Mevrouw Peggy, dan weet u dat we hebben na maandag geen kaas meer voor huis Esther. Ik wil gelijk gebruik maken om een paar donateurs te bedanken die niet alleen voor Esther Zichten, maar voor alle instellingen waar wij brood leveren, een warm hart toedragen en ze bedanken bij naam. Ik begin bij een gezegend tientje, mevrouw S.W. Kadir, mevrouw even zien, mevrouw Monsieur Thuiszorg, Zichting Kripa. En zo zijn er een aantal mensen die ook anoniem wensen te blijven. Ik ben ze allemaal dankbaar. Maar vandaag praten we met mevrouw Brandon over het een en ander, over het reilen en zeilen binnen Esther Zichting. Mevrouw Brandon, hoe gaat het verder? Met mij gaat het goed. En als het wat gezondheid betreft gaat het goed. Maar als het om de Esther Stichting gaat, dan zeg ik Anego. Nee, het gaat niet. En dat geeft me verdriet in mijn hart. Want bijna 24 jaar werk ik hier. En ik ben met hart en nieren hier gekomen. Ik kom op echt voor mijn cliënten. En mijn hart bloedt als ik zie dat mijn cliënten achteruit gaan. De zorg gaat niet. Ze doen moeite. Maar niet zo als het wezen moet. Middelen. We hebben tekort aan middelen. Dus, wordt dat aangevraagd? Eigenlijk wel, ja. Er wordt aangevraagd. Ze doen 2 wekelijkse inkopen bij Totelal. Totelal heeft soms niet alles. Dus dan zijn we genoodzaakt om uit de kast dan middelen aan te schaffen. Zodat we de mensen kunnen voorzien. Krijgt de stichting financiën vanuit de overheid om al deze dingen die nu krap zitten te kunnen kopen? 100% kan ik niet zeggen, maar ik weet wel van elke instelling krijgt subsidie. En over subsidie kunnen wij nog niet zeggen van hoeveel geld we krijgen of weet je wat, omdat wij geen directeur hebben. We hebben de coördinator hier, dat is mevrouw Sila Deel. En we moeten gewoon op tijd de aanvragen doen, zodat de subsidie dan op tijd gestort wordt, denk ik. Maar we hebben wel middelen, krijgen wel geld als we bijvoorbeeld moeten tanken, eten moeten kopen, krijgen we wel geld vanuit het bestuur. Of zorgt het bestuur waarvoor. Zijn er zaken die u misschien via 1 voor 12 naar buiten wil brengen, waar u zegt van nee, dit kunnen we niet meer accepteren, dit zit ons dwars? Wat mij eigenlijk dwars zit, en ik denk iedereen in de Esther Zichting, vooral de bewoners, omdat vooral 's avonds hebben wij geen wachter. We hebben 2 wachters al jaren die om de ene dag werken. En als eentje met verlof is, dan is de poort, staat het open. Wij cliënten moeten dan zorgen dat tegen 10:00, 10:30 de laatste nachtzus binnenkomt, dat de poort sluit. En overdag hebben we maar 1 wachter. Eigenlijk moeten we, ik had voorgesteld dat we wachters moeten hebben, net als Asiana het heeft.
dat eenmaal 24 uur dat we wachters zijn. Dat mag toch geen probleem zijn als we nu naar het ambtenarenbestand kijken en we zien zoveel ambtenaren, net wat minister Somahari zegt, zitten thuis, kunnen niet werken. Dan moet er toch een beleid gemaakt worden dat er mensen, zeker vier wachters, moeten hier kunnen werken. We hebben over en over gevraagd. Ik heb zelf ook gebeld naar hoofdkantoor voor wachters. Mevrouw Deli heeft dat ook gedaan. Ik denk het bestuur ook. Maar er waren twee gekomen, maar die zijn weggebleven. Zijn ze ambtenaren? Ik denk van wel. Mevrouw Brandon, ik zal dit overbrengen naar de leiding van het land om te kijken waar en hoe we Esther Stichting kunnen helpen. Want soms vraag ik me eigen ook af van, ik lever al een aantal jaren broeder hier. Ja. Er gaat iets mis. Iedereen zegt van nou, naar land die moest doen. Maar ik bekijk het vanuit een andere bril, waar ik kan helpen, help ik. Maar uiteindelijk moet er een beleid uitgestippeld worden van, Esther Stichting kreeg geld om een aantal dingen te doen. Waar gaat dat geld naartoe? Wie beheert dat geld? Hoe wordt dat geld gemanaged? Dus zaken moeten beter gemonitord worden. Dus we gaan daarover nog praten. Ik ga leiding van het land ook vragen van hoe kunnen we samen. Ik ben zelf bereid mijn schouder onder het werk te zetten voor Esther Stichting, dat het beter kan gaan. Ik ben al een aantal jaren bezig met Esther Stichting. Ik zie van, Jack kan gomorre beter. Maar wie staat op en zegt, laten we helpen om het te verlichten? Weet je, iedereen denkt aan zichzelf, ik. Maar ik zeg wij. Laten wij samenwerken om dit samen tot een eind te brengen. Dat we nu gaan kijken van, waar we kunnen helpen, laten we het doen. De juiste man of de juiste vrouw op de juiste plaats te zetten van bepaalde instellingen waar het nodig moet zijn. Want ik krijg ook klachten van huis Asiana. Ik krijg ook klachten, dus ik vraag me af, het mag niet. En ik probeerde u verleden te bellen en u zegt mijn telefoon is afgesloten. Hoe kan dat? Het is achterstallig, het is niet betaald. En hoe hoog zal de rekening zijn? Baja, ik weet het niet precies. Ik heb vernomen iets van 100.000. 100.000? Ja. En was af nu? Nee. Geloof ik vanaf 2018 hoor. Zoiets. Je hoort het waar men gebruik moet maken van een faciliteit, telefoon, atapu. En hoe kan? En ik hoor het is niet nu. We praten steeds over de vorige regering. Wanneer gaan we nu praten over deze regering, wat doen we samen? Want rekeningen die zijn opgehoopt, dan vraag ik me af, wat heeft de vorige leiding gedaan? Heeft de vorige leiding niet aan de bel getrokken dat het betaald wordt? Ik geef niemand de schuld, maar je kan geen rekeningen jaren hebben opgespaard. Was dan de boom? En dan nu pas boom afgesloten. Hoe belt u dan? Via mijn mobiel. Dat kost veel. SRD gehad van mevrouw Deel, maar meestal koop ik zelf. Mevrouw Brandon, mi oji wan money voor bij bel de hoed. Nee, en mi no mango ji, ik kreeg van mij, neem 200 SRD van me, dat naf je bij 200 SRD bel de hoed. Want ik weet hoe duur het is om bel de hoed te kopen, afvoeren. Dus ik kreeg 200 SRD van mij, koop die bel de hoed, omdat in het Surinaam zouden we zeggen, anopai. Hoe kan wij uit die eigen zakken? Nee, anokan. Maar zijn er andere klachten waar je zegt van nou, laten we het. Personeel die niet komen opdagen, vooral bij de zorg. En dat vind ik wel erg. Je hebt gekozen en kom aan het werk. Kijk, ik weet dat het moeilijk is. Tegenwoordig, ieder probeert zijn hoofd boven water te houden. Maar je hebt gekozen. En het gaat om mensen. Het gaat om senior burgers. Het gaat om mensen met een beperking. Weet je? Dus kom en doe je ding. En je krijgt je salaris. Laat het een blessing voor je zijn. Klopt je maar? Ik heb een hekel daaraan. Ik heb ook personeel. En ik zeg van, ik vind elkaar ook, ga ik je direct wegjagen. Sorry, ik ga je wegjagen. Omdat ik vind van,
vooral dit soort dingen, je kan de bewoners niet laten. Mm. Ik heb het ook moeten ervaren dat er geen mensen in de keuken zijn gekomen. Ja. De leiding heeft mij gebeld, mijn komboor. Ik heb gekookt, ik heb mijn spullen gekocht, mijn komboor schreef. Dat mag niet. De bewoners mogen er niet onder lijden. En ik wil een vinger wijzen naar mensen die hier werken. Doen jullie dat niet? Nee. Pinaren jullie de bewoners niet? Het gaat om jouw moeder, jouw vader, jouw tante, jouw oom. Una pina desma. Met desma, Leeuwen, Libië, ze hebben al een beperking. No dubbelengi desma. Gaat niet zwaarder voor ze maken. Dat je de mensen gewoon laat om niet te koken. Om niet, no, dit is onkan. Sorry. Je hebt een paar collega's die administratiewerk doen. Die gaan dan vrijwillig helpen in de keuken. En ik kan een beroep op ze doen en ze doen het. Al moet ik een beroep doen op ze van, hey, kan je even helpen met een senior burger of zo, ze doen het. Maar de zorg, je hebt gekozen daarvoor. Kom aan het werk. Sommigen, hun salaris is niet toereiken, dat snap ik helemaal. Maar laat de president wat doen sociale zaken. In deze wil ik gelijk kijken naar mijn vriend. We zitten samen in een werkteam. Daar praat ik over Pastor Pultu. We hebben gekozen om mensen met een beperking naar boven te trekken. Pastor Pultu. Bij deze wil ik je smeken, laten we werk van maken. Laten we gelijk beginnen bij Huizen Asiana. Het gaat niet goed. Huizen Esther Stichting. Het gaat niet easy. Mijn hoofd is even, je raakt geïrriteerd toch? Esther Stichting heeft nood. Aan nood te beginnen, we gaan hieraan moeten werken om dit tot het verleden te doen behoren. Koei op de smadisi, Pastor Pultu, laten we ze helpen. Mevrouw Brandon, ja. Ik zet toch een 400 SRD voor u. Dat dacht bij je belde goed alsjeblieft. Ik vind het hard dat u als diensthoofd niet kan bellen. En nee. Ja, hij verveert me. Bellen is een van de moeilijkste dingen dat iemand kan zeggen van minimaal communiceren. Als je niet kan communiceren is het de lastigste ding ter wereld. Mensen met een beperking, daar maken we ons sterk voor. Dus we gaan starten met mensen met een beperking. Huizen Esther Stichting. Yes.